Je hebt er maar druk mee. Ja, vrouw, ik mag graag werken. Misschien wel een beetje te bot, maar het zit in een gein. Wat vind je van de sammeling van je vrouw? Nou, ik vind het bijzonder. Ik had er een heel goed gevoel bij. In verband als zij lekker in het veld zit, dan ga ik er ook nog wat over. Ja, toch? Ik heb nu iets van 420. En hoe hou je dat bij? Oh, ik schreef het op. Ik ga hier een listje hingen en dan zet ik daar turf ik dan in. Zo 4 en dan streep ik er doorheen. Ik ben per haar. En hier hing het briefje. Op het hoekje. En waar haal je ze allemaal fut? Nou, ze komen van rommelmerken. En ik kreeg het dwarp bij ik wel eens gewond. En als die weten dat ik dat doe, dan zit hij stil achter in de kelder. Ik nog hier doen we nooit meer wat mij. Mijn stoel ha. Nou, en ik werk je nou al iedere straai als de vrijwilligster bij de Hart van Friesland, de kringloop. Nou, en daar kom ik naar binnen en dan keep ik ze. Picture you upon my knee. T for two and 2 for tea. Me for you and you for me alone. En vind je ze allemaal mooi? Ik vind ze allemaal mooi. Ja. Het is enkel misschien een ZMB die ik wat kitsterig vind, maar verder het gaat meer om een verzameling, hè? Ja. Ja, want dat had net opgezet. Dat had nooit erop, maar daar ga ik ophouden, want ik haast net volle plaat meer. With tea for 2 and 2 for tea. Just me for you and you for me alone. Heb je er nou volle werken, man? Oh nee, dat zou wel kennen, maar dat valt wel een beetje mee. Een paar keer in die was ik de weer alles aan, maar dan doen we met iets naar eten even. En dan helpt je even een mama. kast. Ja, doen we het jaren. En dan even in een kast. En dan worden we week doen we nog eens weer een kast. Hè, zo. Ja. Maar net dat... en dan sla ik met de hand een keer terug. Hè, zo dat de spinregen wat voort binnen. Het lijkt me nogal een heel werk om dit te wasken. Oh, ja, maar mij zijn beiden valt wel wat taaien. Ja. We hebben net een nauwwasmachine, want mijn vrouw zei altijd, ik heb wel een nauwwasker. En dat is hier zonder stroom en dat ben ik. En heb je nou nog meer dan wat er jest zit in het hok? In de keuken heb ik nog wat staan. Ja. Nou zo, hier heb ik nog wat staan van de verzameling. Dit vind ik wel zo'n leuke koffie- en theepatten. Dan er zit 24 hier, die kregen ze vroeger toen ze 24 jaar trouwd werden. En ben je nog zelf een theedrinker? Ik ga lekker koffie. Ik ben Grijnslander, dus ik ga lekker koffie. Haldewijk die houdt eigenlijk in zijn reclame dat Haldewijk het hart van het noorden is. En toen dacht ik van, het hart van het noorden, daar wil ik eens iets mee doen. Als je de pastapunt in Haldewijk dat zetten en die meet de cirkel zo groot mogelijk, dan kom je eigenlijk uit het hele noorden. En dan heb ik de straal van die cirkel, die heb ik omzet op die cirkel. Zo ongeveer 50 graden. Daar heb ik een schilderij van maken. En dus kom ik op heel verrassende plakjes. Riding along in my automobile, my baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile, my curiosity running wild. Cruising and playing the radio, with no particular place to go. Waarom hing je ze hier?
Nou, dat had eigenlijk een speciale bedoeling. We gingen een feestje binnenkort. En toen dacht ik van, soms is het wel leuk dat mijn schilderij hier bij het Snackbeerske in Bitterswijk gingen. Want daar hebben we 28 december hebben we dan ons 40-jarige huwelijk vieren we daar. Dus je bent een 40 jaar trouwd hast? We zijn bijna 40 jaar trouwd. Het is bijna 40 jaar geleden dat ik weer verkocht heb. Ja. En hoe je dat bevonden? Nou, best, ja? Ja, best. We zijn heel blij. We hadden traaien en we hadden traaien liedband. Nou, ja, dat is voor ons alles. Daar genieten we ontzettend veel van. Ja. Nee, ik zou het, als ik weer woordman moest, dan hoop ik wel dezelfde vrouwen te treffen. Ja.